Welkom bij Omexis. Waar we niet polariseren. Oh, maar verbinden. Oh, maar verbinden. Oh, maar verbinden. Dames en heren, welkom bij Oom Exist, de podcast waar we niet polariseren, maar verbinden. En we zitten hier vandaag met Gilly MC. Jawel, De enige Gilly echte in het Gilly huis. MC. Jawel. Welkom. Thank you bros. Nice for having me. Ik ben hartstikke Graag. benieuwd, man. Let's Graag, go. man. Gilly MC. Natuurlijk bekend van muziek. Wij kennen elkaar natuurlijk een tijdje. Ik heb je ooit ontmoet bij een clipshoot. Ronin, Big Up Ronin. Big up East Ronin. Garden. Zo, dat is echt een hele poos geleden dat we elkaar ontmoet hebben daar. Ja, dat is zeker een aantal jaar geleden. Toen hebben wij nog een keer de reis gemaakt naar de pop-up store van Hef. Ja. Ook heel gezellig. Zo, die was ook gezellig, man. Ja. Die was ook Ja. gezellig, man. Ja. Yo. Shout-out naar Bondi inderdaad voor die avond. Was Juist. hartstikke nice daar. Een hele hoop aan de hand natuurlijk. Dat hele gedoe met Ronnie Flex. En dan de dag daarna staan we bij Hef in de pop-up store. Oh, Dat boy. was, Ja, dat was wel wat. ja, dat was inderdaad wat, man. Thank you for having me. Was super dope, man. Juist, Gilly MC. Wil jij vertellen wat je eigenlijk doet en hoe je eigenlijk begonnen bent? Want ja, je bent rapper, MC, muzikant in het breedste woord. Klopt. Ik weet niet wat je daarna nog allemaal doet. Je hebt volgens mij nog een aantal bezigheden die jij doet. En ik ben eigenlijk gewoon heel benieuwd van, wat doe jij precies? En hoe ben je daar eigenlijk ingerold? Wauw, oké, nou laat me maar eens beginnen bij Ja. As They All Know. Ik ben Gilly MC, representing East Garden Music. Ik doe dit zelf nou al een jaartje of 13, 14 al inmiddels. Ja. Hoe ik er voor mijn eigen in ben gerold is vooral omdat ik zelf op dat moment al aardig wat begon te schrijven op jongere leeftijd. En het grappige hieraan is, heel mijn career was eigenlijk gebaseerd op een school project. Oké. Want dat was bij mij zo. Op mijn school destijds waren er heel veel muzieklessen. En daar was MC Complex op een gegeven moment leidinggevende als het ging om, weet je, dat soort Oké, muzieklessen. Dus die verzorgde ook gewoon rapclasses en dat soort dingen daar bij mij op die school. Bijzonder. En dat heb ik toen, denk ik een jaartje, anderhalf ongeveer gedaan. Ik denk 2. Als ik me niet vergis hoor, Kamp. Als ik me niet vergis. En van daaruit was het toen de bedoeling dat wij een gezamenlijke mixtape zouden bouwen met al die classmates en alle mensen die erbij betrokken waren. En dat we dan in een later stadium bij de studio van Killing Skills terecht zouden komen om daar ook gewoon een single voor ons eigen te fixen en Juist. dat verder te promoten. En van daaruit is dat Ja. balletje een beetje gaan rollen. Ja. Want Killing Skills, dat zijn volgens mij best wel gerenommeerde producers, hè, als ik het goed heb. Ja. Juist. Dat zijn geen kleine Ja, dudes, man. klopt. Dat zijn geen kleine dudes. Klopt. Shout-out naar Jaap en Chris voor dat, man. Want het feit alleen al dat het vanaf daar begonnen is al heel wat natuurlijk. Want niet iedereen komt in een Killing Skill studio. Niet zo gauw. Ik hoor je. Dus dan mag je eigenlijk als upcoming talent mag je al blij zijn met beats van die mannen. Juist. En ik heb dat toen uiteindelijk verder gebracht. Nou weet je, ik heb nou deze track mogen produceren en mogen uitbrengen. Ja, produceren is eigenlijk het verkeerde woord. Ik heb hem uiteindelijk mogen uitbrengen. En dat heeft echt op een gegeven moment sneltreinvaart aangenomen. En even kijken, in 2012, 13 kreeg ik de kans om een radioprogramma te gaan presenteren. In Amsterdam toen. En daar woonde ik nog. En ja, nadat ik dus die kans heb gekregen, heb ik dus alles opgezet. Voor de mensen daar. Ja. Mensen weten, Elements, it's been a good time. En dat heb ik, even kijken, een jaartje of
4, 5 in totaal gedaan. Echt verschillende artiesten van uit alle hoeken vanuit NL. Heb ik wel zo'n beetje over mijn vloer gehad. Nice. En ik heb ook wat politici en dat soort mensen over mijn vloer gehad. En dat is ook een hele mooie ervaring om Juist. te doen. Juist. Dus even voor de Zo. luisteraars. Dus jouw bekendheid is eigenlijk begonnen bij de samenwerking met Killing Skills. Ja, Daar ben je dus daar ben ik dus echt eigenlijk Ja. ontdekt. Is dat het juiste woord? ontdekt. Inderdaad, ja. Is Oké. het beste woord. Ontdekt. Toen heb je de radioshow gedaan? Ja. En eigenlijk vergeet ik zelfs nog een stap. Ik moet toch wel even een goede shout-out geven naar Bracco Tricks. Want zonder Bracco zou ik eigenlijk deze gele stap niet eens hebben gemaakt. Mohan Bracco. Big up. In Big Up Bracco. Bracco was toch wel degene die na Complex in 2011-12 mij verder begeleidde om te doen wat ik nu vandaag doe. Die heeft mij echt bij die rapclasses toen in Amsterdam heeft hij me verder getrokken. Ik moet wel stellen, op het begin nam ik het niet heel erg serieus nog. Maar dacht oké, ik heb net 1 track. Hoeveel meer ga ik daaruit kunnen halen? Het is even leuk om te promoten, maar what's next? En toen kreeg ik ineens al die kansen gewoon van... we gaan een radioprogramma bouwen. Want is dit iets wat je zelf al lag? Of is dat echt begonnen bij dat project op school? Of had je voor jezelf al zoiets van... ik vind hiphop leuk of ik hou van rap? Of ik kan rappen? Ik vond hiphop al zeer zeker al een dingetje hoor, dat is zeker. Ja. Maar ik had er destijds niet van gedacht dat ik er meteen zoveel van zou opzetten. En dat ook meteen alles goed op zijn plaats zou vallen. Oké, Dat, dus daar ben je eigenlijk erachter gekomen van... dit is iets waar ik mee verder wil. Dat ik Eventueel eventueel, ja precies, hobbymatig. verder de toekomst in zou Juist. willen zien. En of zou willen opbouwen. Dus dat klopt inderdaad zeer zeker wel. Mooi, oké. Super nice. En dat heb ik tot ongeveer denk ik 2014, 15, net 16 heb ik dat allemaal volgehouden om dat te doen. En dan maken we meteen even een jump naar 2018. Waar ik PSL leerde kennen. Ja. En En is dat mag ik het vragen? Ja. Is het bij bijvoorbeeld door Ronin daarvoor gesteld bijvoorbeeld? Of meegenomen? Nee, alles behalve. Jullie hadden al... Wij hadden al contact. Oké. Sinds 2013 hadden wij al contact. Oké, ja. Dat was voor mij op het begin dat ik net kwam kijken qua performances. Dat Ah, ik ja. net misschien denk ik, mijn eerste 5 à 6 shows ever had gedaan. Oké, En waar toevallig P daar ook bij was. juist. Was toch in Amsterdam, weet ik nog. Deed ik hem daar een beetje kennen, een klein beetje aan de mouwen geraakt. Vervolgens kom ik hem dan weer tegen rond de showcase in Hoofddorp die hij dan weer moest doen. Ook weer heel dingetjes. Daar bleven we wel gewoon contact houden. Oké. Dan die 2018 jump dan weer. Heb ik toen een random berichtje geplaatst van... Hey, ik ben op zoek naar een studio om mijn recordings voor te zetten. Juist. Vervolgens kwam P bij mij in mijn een comment section van... Hey, kom met je spullen mijn kant op. Dan maken we er wel wat moois van. Dus zo gezegd, zo gedaan ben ik vervolgens naar East Garden getrokken met al mijn spullen. En daar eerste EP meteen geknald. En dat was Denk, op eigen kracht? Ja, klopt. Oké. Dat was denk ik een teken of 3, 4 om dat allemaal in één keer neer te leggen. Boorrichter de mensen gestuurd. En van daaruit is het best hard gegaan. En ben ik nou sinds pak een beetje 2018 nou inmiddels binnen East Garden. Ja. De rest is geschiedenis, dacht ik zo, hè, Ja. mens? Mooi man. En inmiddels heb je tweede EP, zeg het goed? Tweede EP uit? Of Zegt het album? in dit geval niet heel erg goed. Je mag me verbeteren. Ik heb de Op Eigen Kracht EP. Ja? Ik heb de Gilly's Mind EP met Restless. Oh ja? Ja, klopt. En ik heb de Gezegend EP. Juist. Dus en daarnaast in dit wil ik je nog geval- feliciteren. Dank je. Want, kan je vertellen wat er aan de hand is? Ik kan vertellen wat er aan de hand is, maar ik wil Boom even Bap zien hoe jij... Guardians? Zeg het goed? Ja, Boom Bap Guardians. Je Juist. zegt het goed. Ja, toch? Ja. dan Dankjewel, hebben man. jullie- Dankjewel.
even kijken, een prijs gewonnen of zoiets? Nou, in dit geval niet direct een prijs, maar wel Nee. echt een vorm van eer als artiest zijn. Ja, oké. Voor de mensen die dat nog niet hebben meegekregen thuis, wheresoever. Ik en Restless Mind hebben een joint album die Boom Bap Guardians Volume 1 heet. En daarvan heeft hij de treden mogen maken binnen de Dutch Hip Hop Archive. En in dit geval, voor zij die niet weten wat de Dutch Hip Hop Archive inhoudt, dat is toch wel een van de grootste prestiges die je kan boeken als artiest zijnde. En vooral als je Juist. hip-hop doet. Mooi. Dus als je werk daartussen zit, Prachtig. zit je voor je leven gegoten. Ik weet Ja. zeker mensen Ja. nou op Instagram live kijken en ze weten precies over wat ik praat. Beatmakers, artiesten. Ze weten het allemaal. Vind je je werk daar, dan zit je echt voor je leven gegoten. Dus ik geef ook even een goede shout-out naar de Dutch Hip Hop Archive voor het feit dat ze dat hebben mogen verwezenlijken voor me. Juist. En zou jij kunnen vertellen hoe dat... Want hoe gaat zoiets? Hoe kom je in aanmerking daarvoor? Of hoe... Broederschap, gewoon eerlijk. Dat weet je niet. Gewoon eerlijk. Dit is eigenlijk via Instagram begonnen, grappig Oké, genoeg. Ja, oké. dit is echt via Instagram begonnen. Ja. Want vanuit de Dutch Hip Hop Archive destijds werd er al een bericht geplaatst van... Hey, wij willen zoveel mogelijk vinyl collectors en et cetera richting het event hebben van hun 25-jarig bestaan. Qua de Dutch Hip Hop Archive. En ik had op dat moment zoiets van, ik heb nou net mijn vinylrecord uit. Ik ben nou toch aan het promoten. Dus ik had zoiets van, oké, dan gaan we meteen eventjes een berichtje doen richting die guys. Dus ik heb gezegd van, hey, ik heb nou toevallig mijn Boom Bap Guardians record uit. What's up? Moet ik ermee die kant op komen? Dus die waren al helemaal enthousiast van, kom met je vinylrecord en dan gaan we er gewoon wat moois van maken. Well... Little did they know that happened what happened die avond. Man. Ik ben vervolgens die kant op gegaan met mijn vinyl records. En niemand minder dan Extins was daar. Extins. Niemand Dames en heren, niemand besef minder dan even Extins Extins. was daar. Vooral voor de jongere kijkers en luisteraars. Even pauze. Zet hem op pauze. Ga naar Google. Typ even in Extins. Check even zijn Wikipedia-pagina. Kom dan weer terug. Dat is het minste wat je even kan doen. Ik hoor je, man. En dan ga je naar YouTube, doe je Kaal of Kalmo of zo. maar dat was ook het leuke nou toevallig. En nu je het erover hebt. Ja. Dus die kwam al binnen. Op dat terrein. Juist. En ik had eigenlijk helemaal geen idee dat dit er zou zijn. Dus ik denk, oké, cool, tof. Die staat daar, die doet Kaal of Kalmo. Big legend, Doet man. Big of tenminste 2 extra tracks, weet je wel. Ja. Dus wij met z'n allen staan genieten van alles wat childhood is. Want je weet hoe het gaat binnen onze generation. Als je weet van Extins, dan weet je ook gewoon, er zit een deel childhood tussen. Mhm. Ik kan Sowieso. niet zeggen dat je niet met iets van Extins bent opgegroeid. Klopt, Weet je? klopt, Dus klopt. Extens sowieso. ja. Ik wil nou niet andere rap of rapgroepen afvallen, maar er zijn groepen die echt legendarisch zijn, maar waarvan bijna niemand van mijn generatie naar luisterde. Weet je wel? Een Osdorp Possie of zo. Het was wel tof, maar het was misschien net de grote afstand tussen hoe wij leefden en wat we terug herkenden eigenlijk. En dan had je bijvoorbeeld THC bijvoorbeeld. Dat was wel weer herkenbaar. Dan had je Extins, dat was toch ook wel herkenbaar ergens. Dus Ja. Extins, daar kun je niet omheen. Nee, daar kan je inderdaad niet omheen. Maar als het gaat om echt, weet je, artiesten die je net opnoemde ja. of gevestigde namen. Niet dat ik daar iets op Nee, tegen heb. Of nee, zeg, dat is precies. mijn persoonlijke en de ervaring die ik om me heen had, zeg maar. Ja. Nee, Extins, dat was wel dat ding. ja, dat was wel het ding back in the 90s days. Want ik ben zelf echt like a 90s kid. Weet je, dan kom je op zo'n event als wat Hip Hop in Small en Dutch Hip Hop Archive Er komen ook gelijk hebben bars in mijn opgezet. hoofd. Ja, Van precies. Extins. Ik Ja, wil gelijk allerlei precies, dingen precies. oprappen. Dus dan kan je eigenlijk al plaatsen het moment dat dan Ja, Extins bij 100%. zo'n event komt, weet je wel. Dan Juist. weet je ook gewoon van, oké, er is een stukje childhood 100. wat op dat moment naar voren komt. En dan denk je, hé, Hoe was het voor jou? Hoe was het voor jou? voor mij persoonlijk Ja. was het echt een win-win avond. Was Ja. echt een win-win avond. Want je wist niet dat hij er zou zijn?
Ik wist niet dat Extins er zou zijn. En je kwam ik daar, hij kwam was daar daar? gewoon puur op uitnodiging vanuit de Dutch Hip Hop Ja. Archive. Met mijn vinyl records. En in dit geval ook de gezegend EP-cassettes. Oké. Was ik daarna gegaan. Dope. In de veronderstelling van oké, ik breng er een paar voor de archive. We maken een gezellig babbeltje. En we hebben gewoon een gezellige avond daarnaast. En ik kijk wel hoe de rest van de avond loopt. Met die intentie ging ik daar. Ik ging niet met de intentie. En voor zij die het ook niet hebben meegekregen, laat me het ook maar meteen even meegeven. Ik ben daar destijds niet met de intentie gegaan om er vervolgens achter te komen dat al mijn vinyl records binnen 2 minuten uitverkocht zouden zijn. En I dat is did wel not. gebeurd. I did not. Daar mogen we best even bij stilstaan met z'n allen, denk ik. Toch? Voor de mensen, dames en heren, die zeggen dat hiphop niet leeft. Kijk wat we hier hebben. Kijk even goed. Hoor even goed waar dit naartoe leidt. Hou van. En dan, weet je, dan heb je net dat stukje concert gezien vanuit een Extins. Mhm. Denk ik, oké, je hebt net die childhood housewarming heb je net beleefd. Mhm. Was je een net beetje helemaal starstruck erin. of Wat niet? zeg je? Was je een beetje starstruck of niet? Nee, niet heel erg moet ik zeggen. Want ik kon gewoon een rustig gesprek met hem voeren. En ik kon Ja. hem ook gewoon wijzen van... Hey, Juist. thanks for being part of my childhood. En we van daaruit gewoon verder in gesprek raken over van... Ja. hoe ik zelf naar hiphop kijk. En Juist. natuurlijk gewoon de normale uitleg van dat ik een 90s kid ben. Juist. Weet je, en dan Ja. gewoon de samenvoeging van... Hey, ik ben opgegroeid met... zo en zo en zo en zo. Ja. En dan vervolgens... Ja, dat was hem. Vervolgens kom ik dan met die box van mij kom ik aangezet. Je kent die box toch? Die ik laatst op mijn socials heb geplaatst met mijn handsigning en alles. Dus nu, in diezelfde box. Dus daar heb je... Dan moet je bedenken. Ik heb dan mijn gehele archive heb ik dan erin zitten. Dus van mijn vinyl record tot aan mijn cassettetapes, tot al mijn cd's, et cetera. Van Compleet. wat ik in de afgelopen jaren allemaal zo'n beetje heb mogen opbouwen. Dus dan moet je bedenken, precies die box. Dus terwijl je met Extins aan het praten bent, van hey, hip-hop should be like this and this and this and this en zo. Maak die doos open. Eerste wat ik hoor, hey, hoeveel is hij? 20 bucks. Lopend vuurtje. Ex koopt. Anderen komen kopen. 2 minuten later, ik zeg het je. Dus die omschrijving die ik net Ja, maakte toch, van die uitverkocht. box. Done. Dus Done. Extins was de eerste die kwam. Yup. And it was Hij done. gaf het voorbeeld. Ja, and it was done 2 minutes Ja. after. Dit is toch geweldig? Dat is Dat is toch geweldig? done 2 minutes after. Ja. En niet met de veronderstelling van, oh, ik ga Juist. per se die kant op, want dit zou gebeuren. Ik word er helemaal warm van. Dit zijn de verhalen die ik zo graag wil vertellen. Kijk hier, dames en heren, succes. Dit is succes. Extins zegt het, dus ja, dan moet het wel waar zijn, ja toch? Shout-out naar King Extins, man. Shout-out Extins, man. Ik heb heel wat waardering van hem gekregen, ook de afgelopen dagen omtrent Boomback Guardians. En ik kan stellen dat het alleen maar mooi is, man. Mag ik iets zeggen over Extins? Go ahead. Weet je wat ik eigenlijk mis? Toen de tijd. En dit is even voor die echte hip-hop fans die dat hebben gevolgd. Toen de tijd. Toen Brainpower en Extins een dingetje hadden. Ik heb die van Brainpower en Extins wel gehoord. Maar andersom nooit. Ik wilde hem horen. Maar ik kon hem nergens vinden. Ja, nee, is ook niet het dingetje van nu, man. Vooral hoe ik al heb gezien, like, Ja. they good together. Ja. Dus, Oké, dat je is... toch, they good together. Want Ja. ik zag Maar laatst... ik ben altijd Ja, als gewoon als precies. hip-hop fan, Ja, ben ik ik zo snap benieuwd je, man. geweest van... Ik snap wat je, was het man. dan Ja, precies, nee, weet je? precies. Nou, dat snap ik ben wel. nog Maar steeds benieuwd. voor wat ik heb gezien laatst, Ja. they good together. Dus Ja. dat Nee, is voor maar mij eigenlijk al Ze zijn ook voldoende. allebei dope. Ik Ja, vind ze allebei dus- dope. Ik vind ze allebei dope. Even iets anders. Je hebt iets meegenomen, je hebt een boek bij je. Ik heb een heel mooi boek bij mij. Wil jij daar iets over vertellen? Totally. First things first. Gospel of Hip Hop. Mooi boek niet? Classic. Toch? Hold on. De heads weten waar je het over hebt. Hold on. Where is he? Right here.
Ja, man. Shout Zijn- out to KRS-One, zijn baby. door de enige echte Shout out to KRS-One. KRS-One. KRS-One, ja man. Toch? Je moet deze wel in huis hebben, vind ik hoor, als hip-hop collector. Ja, ik heb hem, maar niet deze versie. Maar ik Je, heb hem. je hebt hem? Ja, maar niet deze versie. Niet getekend, maar ik heb hem wel. Hey, maar dat is Ik heb hem oké, wel. want je begon Ja. bij mij al over hip-hop collectors. Sowieso. Ik ben dusdanig hip-hop collector. Ik heb deze dingen Juist. en they're all signed. Ja, dat is mooi, man. Ja, man. Dat is mooi, man. Dat Ik is- probeer het wel, weet je, bij shows. Dan laat ik wat tekenen en zo. Ja. Laatst was ik bij Ghostface en dan moest je ineens €140 betalen voor een meet and greet. Dus dat werd hem niet voor mij. Ik kan me Maar- heel erg voorstellen dat die prijs is hoor, voor een meet Ja. and greet. Ja, ik kan Maar me dat ja, echt in voorstellen. 2009, weet je wat het is? In 2009 had ik Ghostface Killer gezien. Op Kruiskade. Mhm. En toen ben ik stom weggelopen naar de show. En hij stond in een hoekje. Je kon naar hem toe lopen. Je kon naar hem toe lopen. Je kon een foto maken. Maar ik was bro, dit is waar ik vandaan kom. Ja, boys van Kruiskade, van Binnenweg, uit mijn buurt. Oudere jongens, hè. Die zijn dan van, kom, laten we naar die show gaan. En dan is het van, show is afgelopen, let's go, man. We gaan weg. Totaal geen liefde, totaal geen passie, totaal niet van, het is van Ghostface, laten we even een praatje maken. Niks. Wat heb ik gedaan? Hoor deze story, dit moet ik jullie geven. Wat heb ik gedaan? Ik ben naar Amsterdam gegaan, naar de Melkweg. Toen Ghostface met het album kwam, met Bad Bad Not Good. Ik ben daarheen gegaan. Ik heb zelfs een hostel genomen. Omdat ik met de trein terug moest. En je weet nooit, weet je, soms mis je de trein of zo. Ik heb die hostel genomen. Ik kwam daar 2 Amerikaanse mensen tegen. Heb ik heel de avond mee gechilled. Tot ik zei van, laten we even eten gaan halen. Dus ik loop richting Leidseplein naar de shawarmazaak. Wie kom ik tegen? Ghostface Killer. Ja. Ghostface Killer. Ja. Met een paar Nederlandse mensen om hem heen. Waarschijnlijk de promoters, et cetera. Ja. En vervolgens was ik daar binnen in de shawarmazaak. Ja. Kreeg ik een hele discussie. Want ik had een pet op en er stond Roffa op. Oh, boy. Maar geen Feyenoord, voor de duidelijkheid. Nee, ik snap je. Geen Want- Feyenoord, nee, Sparta. ik snap je. Gewoon zoals een petje van LA, New York. Ja. En die mensen begonnen van... in Amerika, je weet toch, mensen schieten elkaar dood voor dit. En er was nog een Amerikaan bij trouwens en ik wist nog niet wie het was. Ik herkende hem wel. Maar door die heat en alles waar we toen in zaten, dat hele gesprek, helemaal vergeten te vragen wie het was. Volgende dag... Bleek zeker IJsland was het Ghost? Nee, Ghost heb ik gesproken. Ja. Ghost, hij zei nog, kom even hier. We hebben een foto gemaakt. We hebben gepraat over religie. Chill. Hij vroeg of ik moslim was, want ik had een baard en zo. Ja. Gaf hij me nog aan van, blijf vooral moslim. Oké, dat is mijn eigen keuze of ik dat doe of niet. Maar de volgende dag kwam ik erachter, met wie ik dus heel gesprek heb gehad. Was gewoon Godfather Part 3 van Infamous Mob. En hij was degene die zei van, jongens, kappen. Want waar ik vandaan kom, mensen klaren elkaar voor dit. Ja. En ik zei nog van, ja man, het is geen Feyenoord of zo, toch? Het is gewoon, weet je, LA, New York. Weet toch die petjes? Ja, dit took that shit seriously, bro. Dat is mijn Ghostface. Maar goed, even terug naar jou. Ja, ja man. Maar nu we het dan toch over Ghostface hebben, want het is ook wel een mooi iets, want ik heb ooit een show meegemaakt van Woe. Alleen jammer dat Method Man er niet bij was in de Tivoli in Utrecht. Ja? Alleen, ik weet nog, ik had daar tickets voor. Alleen, ik kreeg, ietsjes daarvoor kreeg ik dan bericht van dat Method Man er niet bij was. Zei, hey, weet, als Method Man er niet bij is, willen mensen nog gewoon wild worden, toch? Ja. En ik was toevallig een van die guys die echt eraan uitgekeken van, ik kon nou Method Man eindelijk zien. toch? En dan vervolgens lees je dat bericht van dat hij er niet is. En shit, man. Ik al hele teleurstelling typen op Facebook. Wat is jouw doopste show waar je ooit naartoe bent geweest? Wauw. Doopste show waar ik ooit naartoe ben geweest? Ja. Ik ga wel gewoon direct eerlijk zijn. Onyx in 2014 Hoofddorp, maar hou op. Onyx. Onyx, ja oké. Ik hoor je. Oh jeetje. Ik hoor je. Ja, die was echt heel dope. Met nog in dit geval de Snow Goons erbij. Klaar, hè? Is klaar, hè? En dan moet je berekenen, hè. Die mosh pits van hun, broer. Als je die overleeft, ben je eindbaas, man. Als je daar niks kwijtraakt, qua een moshpit van Onyx, heb je kapot veel geluk. Ja, Onyx is een andere level. Je hebt Dat weet veel geluk, ik, man. ja. Je hebt kapot veel geluk Ja. als jij niet iets Ga daar niet verliest. heen als je daar niet tegen kan. Of ga achterin staan, zoek een plekje in een hoekje rustig. Achterin? Nee, broer. Je moet er gewoon niet zijn. Ja, beter niet, hè? Als je
Of je kan het tegen of je hebt pech. Als je geen moshpits gewend bent, ga niet naar een Onyx show. Ga niet naar een Onyx Duidelijke show, taal. is niet voor jou. Dat is duidelijke taal. Wat is een show waar je heel erg naar uitgekeken hebt en waarvan je zegt van dat viel toch tegen? Oeh, een show waar ik naar heb uitgekeken waarvan die tegenviel. Moet ik eerlijk zijn? Ik heb niet echt heel erg veel shows waarvan ik zeg, die vielen echt tegen. Ik heb echt juist de shows eruit gevist waarvan ik zeg, ja man, kan Ja. ik nog lang Want over ben je heel napraten. selectief daarin? Heb je Ja, zoiets ik van... ben echt super selectief Oké. daarin, man. Ja, Bijvoorbeeld Ultramagnetic MC's in de Melkweg. Ja. In Kochfeest 2013, 14. Ook zoiets. Ook zo'n mad-ass dope avond. juist. Like, je zit eigenlijk gewoon op de bank chillen. Vervolgens werd je gebeld. Hé, wat doe je? Ik ben Osso. Kom naar de Melkweg, want het is het sowieso. Vervolgens vraag je diegene, ja, met welk Melkweggeld ga je die kant op? Zie, maak je niet druk. Kom naar de Melkweg. Ik regel de rest. Ik kom naar daar. Guestlist was daar. Hele hospitality was daar. We hadden een eigen kamer. Chillde met veel artiesten. Dus ook met de Ultramagnetics. Backstage. Ja, dope man. Even kijken, wie waren daar Super dope. toen nog meer bij? Diezelfde MC Complex was daarbij, weet ik nog. Zo. Ik en mijn wingman Flame waren daar. Een aantal van mijn oude radiocrew waren daar. En dat is echt super dope. Ik weet nog dat ik mijn wingman heb moeten sjouwen van Melkweg naar huis. Dat zegt genoeg, dames en heren. Dat zegt genoeg. Like Grey Goose, Gold Strike. Ik moet je gewoon leren van Ja. Melkweg naar onze gewoon. Ja, het was echt zodanig gaande. En het mooie van die avond op nacht, het was uitverkocht, man. Het was uitverkocht, man. Vooraan, Ja, backstage, behind the stage. We waren daar. juist. En dit is ook wat ik wil benadrukken. Met deze podcast wil ik dit laten zien. Hip-hop leeft, dames en heren. Het leeft. Hip-hop leeft, En waar hip-hop leeft het? Kijk, want dat is ook gelijk misschien de volgende vraag. Hoe kijk je ernaar? En ik weet niet of je misschien wat teachings hebt uit dit boek bijvoorbeeld, wat daar misschien ook over gaat. Ja. Maar hoe kijk je naar bijvoorbeeld hip-hop? Ik hoor wel eens mensen zeggen van ja, hip-hop bestaat niet meer. Want de labels bepalen wat de cultuur is. Of ik zeg dan altijd, ja, je hebt de hip-hop cultuur, je hebt commercie. Dat zijn twee verschillende dingen. Gaat misschien soms hand in hand met elkaar, maar niet per se. Hoe kijk je naar dat stuk als men zegt hip-hop is dood? Of hip-hop heeft zijn tijd gehad, zeg maar. Of het is alleen maar over vrouwen, drugs, et cetera. Hoe reageer je daarop? Wel, laten we eerst maar eens beginnen met Tim Beumers kwam, denk ik, eergisteren met iets heel moois aangezet. Tim Beumers, VSOP, dames en heren. Ga checken. Tim Beumers die zei, als je je zorgen gaat lopen maken om streams, vergeet je eigenlijk een beetje wat je leuk vindt om te doen. In zo'n term bracht hij het een beetje naar voren. En ik ben daar inderdaad ook wel echt een voorstander van. Om gewoon te blijven doen wat je leuk vindt. En je zo min mogelijk bezig te houden met dingen zoals streams, et cetera, et cetera. En qua vrouwen, drugs, et cetera. Wat ik ook echt veel hoor en veel merk bij artiesten. Ja, persoonlijk, als je het mij vraagt, ik ben niet echt zo'n super liefhebber van de basic kinda topics. Want dat zijn ze eigenlijk. Dat zijn echt gelijk basic topics. Vrouwen, drugs, auto's, geld. Je hoort het wel heel vaak terugkomen bij en of opkomende rappers nou tegenwoordig. Of je hoort het bij een aantal die net even wat verder gevestigd zijn, maar die het echt zoveel beter leveren. Maar persoonlijk, als je het mij vraagt, ik zou het niet zo snel doen. Ja. Maar, Maar hoe kijk je naar als men
daar toch een oordeel over heeft. Door middel van wat ze op radio en tv zien. Dat zij daar dus de hele cultuur eigenlijk over één kam scheren. Ik ben daar persoonlijk geen voorstander van dat ze dat allemaal onder de kam scheren. Maar Want ik voel bedoel je je maar, er geroepen om zijn genoeg artiesten die daar helemaal niks mee doen. Die Ja. deze topics helemaal niet gebruiken in Nee, alle precies. muziek die ze maken. Maar voel jij je dan geroepen om daar iets van te zeggen? Of heb je zoiets van, ja, denk maar wat je denkt en wij doen iets anders bijvoorbeeld? Ik moet eerlijk stellen, ik heb vooral dat laatste. Dat men doet wat ze doen. Dat Ja. ze vinden wat ze vinden. En zolang ik gewoon, weet je, de topic-related dingen blijf maken. Ja, Buiten die 4 om. En ik weet dat dat gewoon allemaal aanslaat. Jaar in, jaar uit. Dan heb ik ook zoiets van, maar waarom zou ik mij dan begeven in de basistopics juist. die men zoveel gebruikt? Oké. Ik duidelijk. heb daar zelf helemaal niks En dan wil mee. ik toch nog even terug naar dit boek. Want wat zijn dan de lessen die je bijvoorbeeld uit de gospel of hip-hop hebt kunnen halen. Waar je vandaag de dag van zegt van ja, dit is echt iets wat je meeneemt. Hip-hop is je eigen keuze. Je ziet het echt heel veel terugkomen in het boek. En hoe ik zo stel, like, hip-hop is je eigen keuze. Dat heeft ook echt in dit geval te maken met en je eigen lifestyle en je eigen mindset. En ja, in dit geval ook van hoe leer jij bijvoorbeeld een volgende generatie aan om Ja. hun streefpunten te bereiken. Want dat vind je dan ook weer terug in het boek. Ja. Is dat niet een van de belangrijkste punten, denk ik? Van wat geef je mee aan de jeugd bijvoorbeeld? Of aan de volgende Ja. generatie? En dus persoonlijk voor mij wel een van de meest belangrijkste punten. Oké. Dat ik, weet je, als Ja. ik jongere generaties tref die Ja. eventueel ook het een en ander willen doen qua music. Juist. Of daarin een privé Juist. nog wat dingetjes bij zou kunnen sturen. Misschien een persoonlijke vraag, maar heb je ook jongere luisteraars die jou wel eens wat vertellen van hey, ik heb dit van je gehoord? Of Ja, ik heb zeker jonge vind ik luisteraars. fijn om te Ja, horen. ja, Dat ik heb vind ik fijn om te zeker horen. jonge luisteraars. Ik goed heb om te horen. nu vandaag de dag denk ik ongeveer 20 à 25% op basis van tussen de 18 en wat zal het zijn, 25 max. Goed om te horen. De fijn om te rest horen. daarin denk ik ongeveer de 30 tot 50% is onze generatie dan weer. Mhm. Maar dan terugkerend op jouw vraag. Ja. Ik heb toch wel wat jongeren die naar mij toe komen en zeggen van hey Gil, ja man, de shit die jij maakt. En of we horen het niet vaak terug. Of ik kan me daarin vinden. Of ik Juist. kan bepaalde stukken in wat jij naar voren brengt. Dan kan ik mezelf in identificeren whatsoever. Juist. En wat ik dan ook doe nou tegenwoordig. Is ik geef jongeren danig coaching in. Oh ja. Weet je, als ze Ja. hun dingetjes willen voortzetten qua music. Oké, een soort van ja, en een soort van jongerenwerk. workshops, Ja, en een soort van jongerenwerkstatement. Juist, oké, Ja. duidelijk. Ja. Zo. Dus je begeleidt jongeren Ja. muzikaal. En Nice, man. of dat ik dan bijvoorbeeld met ze in oefenruimte spring. Ja. Of dat, weet je, dat ze daar Ja, waar ja. hun performances moeten worden aangescherpt. Dat ze wel gewoon de nodige energie bewaren. En dat ze niet overal eventjes zo druk lopen te jumpen. En dan 1 track later bij wijze van spreken helemaal buiten adem. Ja, ik hoor je. Weet je, dat soort kleine dingetjes leer ik ze dan. Juist, dus echt het optreden, het vak optreden. Ja. Je energie goed verdelen. Ja, precies. Je setting goed verdelen, je eigen persoonlijke ik goed verdelen over de setting die je doet. Juist. En wat zijn de dingen die jij bijvoorbeeld doet voordat jij on stage gaat? Heb jij een bepaald ritueel? Ga je bijvoorbeeld een momentje stilte, even afzonderen of even bidden? Of wat is wat jij doet? Afhankelijk van wat voor soort show het is, heb ik wel wat routinetjes hier en daar. Dus bijvoorbeeld, ik heb op Paaspop gespeeld dit jaar. En ja, Ja? je speelt natuurlijk als, weet je, no offensive, my color zijnde. Je speelt niet heel erg vaak op Paaspop in je leven. Dus weet je, dan wil je toch wel een momentje nemen om te zeggen van, hé, ja man, let's pray for this. Laten we even een momentje op ons nemen om te waarderen dat we er überhaupt staan. Of Juist.
Dat we inderdaad gewoon een moment nemen Ja. om of En te bidden. is dat ook nog een groot thema in jouw leven? Bijvoorbeeld, ben je gelovig opgevoed of gelovig? Ik ben niet direct gelovig opgevoed. Maar wat ik wel altijd zeg is, ik ben dankbaar voor de good times in life die ik wel Juist. meekrijg. Juist. Dus dat probeer ik dan echt zoveel mogelijk te verwerken in, Mhm. weet je, momenten die ik dan krijg on stage en of momenten ervoor, zeg En maar. dat is ook gelijk iets wat ik zou willen meegeven aan iedereen die kijkt en luistert. Wees gewoon dankbaar. Wees gewoon dankbaar voor wat je hebt. Want als je niet dankbaar bent, denk ik dat je ook niet meer kan krijgen of meer kan bereiken. Toch? Als je het in zekere vorm zo zou moeten zetten, ja, inderdaad. Wees gewoon dankbaar met de kleine stapjes die je maakt, de kleine beginnetjes die je hebt. Juist. Vier de kleine Uit- successen eigenlijk, hè? Precies. Vier Ja. gewoon de kleine successen. Vier de grote momenten. Weet wanneer je successen viert. Want er bestaat ook zoiets als dingen te snel willen vieren. Ja. En of Ja. te overhaastig willen vieren. Ik hoor je. Af en toe moet je gewoon even rust. Juist. En even je momenten keer 2 uitzoeken. En dat zijn ook de dingen die je dus echt meegeeft aan, Ja, absoluut. bij dat werk, dat Ja, jongerenwerk. ja, absoluut. En hoe ben je daar terechtgekomen in dat jongerenwerk? Is dat zo gerold? Is dat een bewuste keuze? Dat is eigenlijk gekomen door middel van een showcase in Harderwijk die ik destijds had bij Oké. Bars for Days. Dus shout-out naar You Create, want ik hoorde net mijn guy 17 zeggen dat ik even een goede shout-out moet geven naar You Create. Dus bij deze. You Create is in dit geval een stichting in de Veluwe. Vooral opgezet in Harderwijk om, weet je, Oké. wat ik je net zei, om en jongeren te Ja. begeleiden qua music dingetjes. Maar Ja, tegelijkertijd, het leeft vooral in de hardere wijken, dat klopt. ja, het leeft vooral in de Veluwe nou deze dagen. Want er zijn nou ook Ja. een paar hip-hop hubs opgezet Oké, nou. oké. Uit mijn hoofd, Oldenbroek, in Nunspeet en nog een paar overige plekjes. Ja. Dus daar zijn ze nou net een aantal dagen bezig om een Dat vind ik ook altijd zo leuk om te horen, want... Kijk, ik kom uit Rotterdam, Ja. West. Hij komt uit Amsterdam. Wij dachten vroeger altijd dat alles buiten de Randstad was gewoon back. Totdat ik op een gegeven moment... Je hoort een Deems, weet je wel, Extins, de Dope DOD, et cetera. En dan... En dat is Ga je dus, toch anders denken, Ja, weet precies. je wel? En dat is dus waarom ik altijd zeg, like, hip-hop is niet dood. Je hoeft daar niet Ja. per se voor alleen naar de Randstad te kijken. Klopt. Er leeft ook genoeg hip-hop Juist. rondom omgeving Limburg, bij wijze van Ja, ja, spreken. ja. Er leeft Ziekenzuiden genoeg en zo, hip-hop, ja. ja, rondom, weet je, het hoge noorden. Juist. Heb je ook genoeg super toffe crews zitten, Juist. waar mensen op slapen. En hoe komt dat, denk je, dat ze daarop slapen? Is dat de media? Is dat hoe wij zelf zijn ingesteld door middel van steeds maar denken dat alles in de grote steden, in de Randstad plaatsvindt? Of is dat In sommige vooroordelen? gevallen... Of het accent, waar men niet zo goed tegen kan misschien? In sommige gevallen Ja. is het eigenlijk een combinatie van alles. Ja, Maar wat ik ook merk is... wat ik even moet zeggen, big up. Hoe heet die Scare Baby Mac of zo? Hoe heet die gast? Shout out maar weer weg, man. Ah, Shout out ja, naar toch? Skidderbo. Shout out naar Ja Skidderbo. toch, ja toch? Met accent en al, maar ik vind hem wel wat dope. Hij Ja, is dope, dus zie- hij is dope. maar dat is dus Ja. dat is het stukje voorbeeld Ja. wat ik bedoelde van... Ja. Er leeft serieus gewoon echt Ja. super dope hip-hop rondom omgeving Limburg. Juist, Weet je? Dan heb je Ja, inderdaad, volledig. zoals je zegt, Ja. mensen zoals Skidderbo's. ja. Ja, dan ga je toch wel kijken van... Er is zoveel meer hip-hop dan alleen de Randstad. Ja. En Ik dacht dat we daar sinds Fresco al een beetje achter waren gekomen, maar... Toch niet echt, hè? Sommige mensen slapen er nog een beetje op, hoor. Maar ik merk ook wel dat er echt heel veel meer eenheid Ja? gevormd wordt nu vandaag de Ja, dag. ja. En vooral als je naar de underground hip-hop cultuur kijkt vandaag de dag. Mhm. Je ziet nu echt zoveel beatmakers bij elkaar komen. Je ziet nou echt zoveel MC's bij elkaar komen. Mhm. Ja, Rest En in je Goods is natuurlijk een voorbeeld daarvan, hè? Ja, Maar niet alleen Rest in Goods, natuurlijk East Garden. Natuurlijk zoveel anderen ja. die gewoon doen wat ze doen nu. Die gewoon echt exact doen wat ze doen. Die Ja. gaan gewoon echt heel NL door. En uiteindelijk vormen ze ook gewoon, weet je, Ja. niet alleen eenheid met hun eigen, maar je voelt ook gewoon eenheid met alles wat publiek is.
Juist. hip-hop in geheel Want eigenlijk. hoe kijk je als ik zeg eenheid, waar denk je dan aan? Wat komt er dan niet op? Het woord eenheid? Wat er bij mij in mij opkomt, is vooral überhaupt dat stukje samenhang van artiest naar artiest zijnde, Ja. beatmaker naar beatmaker of beatmaker naar artiest. En waar ik dan ook aan denk, is vooral dat je dan zegt van, als je dan bijvoorbeeld een artiest of een beatmaker benadert als fan zijnde, Mhm. dat je ze gewoon in normale termen kan aanspreken. Dat je gewoon kan zeggen van, maar die guys zijn ook gewoon mensen. Ze zijn niet heel erg arrogant or whatsoever. Dus dat is Ja. dan ook weer dat stukje eenheid dat naar voren komt. Is het zo dat wij in de Randstad arrogant zijn, vergeleken met... Andere regio's? Ja, arrogantie wordt vaak wel... Ik ben wel arrogant. Als ik zeg Kruiskade, Nieuwe Binnenweg, dat is mijn buurt. Wij zijn van West. Ik ben van daar. Ja, maar weet je wat het is? Fuck die boeren, Hier- weet je wel, sorry. Oh boy. Oh Sorry. boy. Oh, vroeger. Oh boy, ja. Ik hoor het. Nee, Wat weet maar je dat- nou, weet je wel? Ja, nee, wat dat betreft qua de Randstad en weet je, Ja. gewoon de plekken waar hip-hop hier Ja. in Nederland echt het meest naar voren is gekomen, Ja. dan kan ik me wel voorstellen dat er heel wat competitie heeft geheerst. Maar er is altijd gewoon, weet je... Het was trouwens, voor duidelijkheid, het was niet alleen Fuck de Boer, het was ook Fuck Den Haag, Fuck Amsterdam, fuck jullie allemaal. Wij zijn het, klaar. Verder willen we niks horen. E-Live, Unique, weet je, al die gasten van Rotterdam. Oh boy. Yo, man. Postman, whatever man, iedereen. Ja. Nee, maar om eventjes op de vraag terug te Ja, keren. Qua de Randstad, weet je, Amsterdam, Rotterdam, Juist. Den Haag, Eindhoven, Ja, Limburg. ja. Je zou kunnen stellen dat de arrogantie heeft gespeeld. Maar je zou ook gewoon meteen kunnen stellen dat het feit dat al deze plekken bij elkaar komen, het moment dat er ook daadwerkelijk gewoon hip-hop in Nederland is, waar echt meerdere zoiets hebben van, oh, dat moeten wij zien. Dan zie je ook gewoon dat echt letterlijk en figuurlijk alles bij Ja. elkaar komt. Ja, en wat ik ook heel erg vind de laatste tijd, is dat de Belgische hip-hop scene ook wat meer naar voren komt. Hè? De straattaal die we in Nederland gebruiken, komt ook daar nu steeds meer naar voren. Belgische rappers die gewoon Surinaamse straattaal gebruiken en zo. Dus de herkenbaarheid is er misschien iets meer nu. Ja, ik moet stellen dat het er altijd wel echt is geweest. Maar zoals je dat nu zegt, het wordt nu ietsjes meer naar voren gebracht. En als je het dan van België naar Nederland brengt, dan krijgen ze eigenlijk in principe gewoon dezelfde hoeveelheid liefde als Juist. bijvoorbeeld dat ik dan als Nederlandse artiest zijnde dan muziek naar België breng. Ja, Precies Ja, ja. dezelfde vorm van waardering. ja. Oké. Dus, Ik heb altijd verschilt wel, ik heel heb altijd wel weinig. het gevoel dat wij net iets invloedrijker zijn. Maar dat komt misschien omdat wij hier wonen. ja, dat Of is het echt zo? denk je? Ja, invloedrijk, klopt. Maar dat heeft niet zozeer te maken met dat wij hier wonen. Dat heeft gewoon echt puur te maken met dat wij in Nederland net even wat meer het voortouw hebben gehad Juist om dat. hip-hop dat. naar voren te brengen. Voor alles en iedereen Juist. hier in NL. En hoe denk je dat dat komt? Dat wij net iets voorlopen daarin? Hoe dat zou kunnen? Ik denk dat het misschien vanuit de Nederlandse tak net even wat breder aangehoord is sinds de tijden van Osdorp Possie en et cetera. Dan wanneer je kijkt naar de België. Want als je in België kijkt, in de 90s tijd, volgens mij, ik denk dat men me moet verbeteren als dit niet zo is. Maar als je het moet vergelijken met de Nederlandse tak, was er in de Belgische tak niet heel erg veel destijds. Klopt. En dat is dus waarom ik denk dat de Belgische tak daarin misschien even een kleine achterstand heeft opgelopen op de Nederlandse tak. Maar ik zeg ook wel, de Belgische tak doet niet onder voor de Nederlandse tak. Nee. Doet Ik absoluut denk niet persoon- onder. ik weet niet of dit meespeelt. Maar het zou natuurlijk ook kunnen dat er heel veel Nederlanders naar België zijn verhuisd. Ja. Die hebben eigenlijk de cultuur zo'n beetje meegenomen, denk ik dan. Ja, Het inderdaad. taalgebruik, Ja. et cetera. Ik denk het ook wel, dat het zou kunnen. Ik zie die optie inderdaad wel... Juist. ja.
Maar jullie zijn natuurlijk, je bent natuurlijk bij East Garden Music. Ja. Ook heel erg internationaal. Ik heb inderdaad heel wat internationale mensen ertussen zitten. Ja. Ja. Hoe is dat voor jou om in één keer zo je kwam bij East Garden Music. Ja. Je ziet al die links. Ik neem aan dat het huis wel eens vol zat met allerlei artiesten. Zo, je Hè, hebt dat- half dat- geen idee soms, man. Yo, dat Ja, is ik heb wel eens wat crazy beelden dat, gezien man. en Ja, ik ben er ja, was ja. geweest natuurlijk. Hoe was dat ineens voor jou om zo vanuit de radioshow en dan kom je daar terecht en dan ben je in één keer zo internationaal Ja, georiënteerd? het was voor mij echt een compleet nieuwe stap om dat zo aan te gaan. En zeker als je, Ja. hoe je dat zo zegt, bedenkt dat je dan en net vanuit een school project en een radioprogramma dat zo allemaal hebt opgezet om je eigen musical career wat meer naar voren te brengen. En dan krijg je dan in 2018 zelf de kans om je music dan bij zo'n label als East Garden naar voren te Ja. brengen. Ja, dat brengt toch wel echt de nodige veranderingen met zich mee. En zeker ook gewoon in positief opzicht. Want op dat moment wist ik toen al van oké, ik zit nu bij East Garden. Ik weet dat er sowieso heel wat showcases op me gaan zijn. Ik weet ook dat er het moment dat ik die showcases heb, dat er ook zoveel meer deuren open gaan. Niet Ja. alleen om het feit dat ik erbij zit, maar dat ik ook gewoon vanuit mijn eigen doe wat ik daarvoor ook al deed. Dus dat is eigenlijk gewoon, weet je, een extra schepje bovenop wat ik allemaal gepresteerd heb. Ja, Ja. Oké, bijzonder man. is een heel mooi verhaal dat. En kijk, in jouw muziek, zeg maar, als ik naar jouw muziek luister, dan hoor ik heel veel positiviteit, Yes. doorzettingsvermogen, kracht. Volgens mij maak jij je niet zo druk. Nou? Tenminste als ik bijvoorbeeld kijk naar maatschappelijke issues. Ik hoor het niet per se altijd terug. Is dat iets waar je je mee bezighoudt? Hou jij je bijvoorbeeld bezig met racisme-discussies of ja, Ik dat hou dingen mij die spelen? Ja, ik hou mij van tijd tot tijd wel bezig met racisme-discussies. Of andere Kijk, discussies? ja, ook? precies. Kijk, als ik weet van oké, bepaalde zaken gaan mij net even te ver. Je Ja. kan bepaalde zaken kan je niet maken. Weet je, Ja, dan ja. dat ik diegene wel gewoon aanspreek in een, weet je, respectvolle Juist. manier. Van hey, lower your Juist. limits. Juist. Tot daar en niet verder. Maar ik heb het voor mijn doen zeldzaam in mijn muziek zitten. Dat ik het wel gewoon naar voren breng. Met een klein beetje bewustwording. Maar het is niet zo dat ik mijn ogen ervoor sluit. Nee, precies. Maar het is ook niet iets wat je echt op de voorgrond wil hebben. Van het is echt, je bent niet die boze, activistische rapper per se. laat ik zo zeggen. Nee, dat ben ik dan weer niet. Juist, Nee. juist. En dat is iets wat ik ook wel bijzonder vind aan jou. Hè? Je bent eigenlijk best wel, vind ik persoonlijk... laat ik zo zeggen, ik kan gewoon boos zijn. Ik kan boos zijn, ik kan je muziek opzetten en ik kan gewoon... Je weet toch gewoon helemaal weer relaxed worden. Helemaal weer, Daar doen we het voor. helemaal weer neutraal worden. Van Daar doen we het voor. van waar maak je eigenlijk druk om? Precies. Focus op jezelf, je eigen, Focus op je eigen. Focus op Juist. de dingen die je goed liggen. juist, je eigen vooruitgang. Ja, precies. Je eigen... Omdat ik, Groei. precies, omdat ik zelf ook gewoon weet hoe het is om bepaalde dingen niet te hebben. Ja, En om daar zelf naartoe te struggelen. En om vervolgens tot dat punt te komen waarop je toch daar nog hard gewerkt hebt. Dat je toch gewoon trots kan zijn op je eigen. juist. Dus met die insteek vooral maak ik echt mijn Juist. muziek. En de naam zegt het al, bijvoorbeeld op eigen kracht. Ja. Dat is hè? Op eigen kracht. Dus dat is een thema. Bij eigen kracht is het allemaal opgebouwd, ja. Juist, Ja. juist. En is dat iets wat je ook wel belangrijk vindt om zoveel mogelijk op eigen kracht te doen? Zeer zeker. Dat is ook waar Ja. ik mijn gehele een career naartoe heb gebouwd. En waar komt dat vandaan, dat je dat zo belangrijk vindt? Ja, zoals ik het eigenlijk net al een beetje zei, van Ja. ik weet hoe het is om bepaalde dingen niet te hebben, weet je, Oké. in Ja. privéomstandigheden, zeg maar. Weet je, dus dat, is het voor mij ook een stuk makkelijker dat wat ik bijvoorbeeld een stuk minder heb meegemaakt. Omdat ik dat in mijn tracks eventueel zou kunnen verwerken. En dat ik daarin ook gewoon weer een boodschap achterlaat voor zij in dit geval die bepaalde dingen nou ook weer herkennen. Ik zeg maar wat een ene persoon die herkent het stukje eenzaamheid of whatsoever, weet je? Juist.
Dus dan dat soort dingen verwerk ik dan eerder Ja, heel snel in een track. Of dingen waar ik dan tegenaan loop. Of dingen juist. die ik dan onderweg meemaak. Of ja, avonturen die ik dan meemaak na showcases. Juist. Dus Maar er zit een soort boodschap in altijd ja, er wel. zit altijd een boodschap bij. Er zit Ja. altijd een boodschap bij. Juist. I don't like to bring the bullshit on the table. En dat is vooral textueel. De beats. Heel opvallend. Ik- Ga je gang, man. De beats die... Want je werkt met Restless Mind, Ik werk voornamelijk. Of met ook andere producers? Restless Mind, het meest voornamelijk. Ja, Maar ik werk ook met Kimchi Criminal als Oké. voornaamste. juist. En Met hoe... laatstgenoemde ben ik als eerst begonnen voordat ik met Restless begon. Oké. Dat is ook alweer, denk ik, 10, 12, bijna 13 jaar geleden. Juist. Dat is ook echt op het begin van mijn carrière. Dat ik allerlei dingetjes nog deed. Zoals, weet je, rap competitions. Oké. Je weet hoe dat vroeger ging. Allerlei toch? open Met mics ja, allerlei dingen. open Ja. mics en Ja. dat soort dingen. Ja, Je ja, zet ja. nog met Ja, op de kaart willen zetten. juist. En van daaruit leerde ik Kimchi Criminal een beetje kennen. En van zijn beatkeuzes hoorde ik al van oké, ik kan heel wat dingen kan ik me wel in vinden. En of zou ik mijn eigen tracks wel kunnen voortbloeien. En van daaruit hebben wij toen gezegd van hey, laten we even wat doen. En kijken hoe ver dat zich allemaal gaat uitbetalen. Juist. En toen kwamen er allemaal classics zoals Normen en Waarde, Gezegend. Juist. Want als ik bijvoorbeeld luister naar de beats, dan hoor ik heel erg veel jazz-invloeden bijvoorbeeld. Ja. Is dat ook iets waar je veel naar luistert, buiten hip-hop om? Oh, zeker. Je bent een jazzliefhebber? Ik heb Ja. aardig wat jazz in mijn lijst Oké, zitten hoor. oké. Ik heb echt aardig wat jazz in mijn lijst Ja. zitten. Ik heb, Ja. Want wat zijn de genres die je veel luistert buiten hip-hop om? jazz, Ja? funk, soul, R&B, natuurlijk, 80s, 90s, hip-hop. Ja. Even kijken. Bijvoorbeeld Surinaamse muziek? Is er iets? Surinaamse ook wel. Ja? Alleen Veel? heel zelden. Ja? Maar dat is wanneer we aan het schoonmaken zijn, toch? Je Oké. kent het wel, maar. En wat veel, want ik bedoel Surinaamse ook breed. Je hebt Kawina, Kasika Sikko, je hebt Maar dat bedoel ik, Kabula, je hebt... alles. Alles? Alles soort bijna, man. Oké. Je weet hoe Van het gaat, Lieve toch? Hugo tot Larouche, tot Lacasse, tot Lakas, Touchy. Gabiang, Touchy. Ja? Ja, Oké. ja, tuurlijk, man. Tuurlijk, Kabeyang, man. oké, Tuurlijk, ja, toch man. 100. Ja, toch. Wanneer je aan het schoonmaken bent, dan zet je even je Lakas op. toch? Rest in peace, hoe heet die? Marciano, geloof ik was het? Zeg ik het goed? Nee, nou moet ik niet zomaar wat zeggen. Je hebt een van die zangers, volgens mij, van, ik denk dat het Kabeyang Boys was, als ik het goed heb. Die Nee, volgens mij, was van Lala. die overleden is. Ja, was van Lala. Oké, ja, ik heb een cd thuis, weet je, maar het is een je solo hebt- van... je hem. hebt- je hebt het over Helen in dit geval. Sorry? Ja, je hebt het over Helen. Oké, Je hebt het over Helen, ja, ik Oké. hoor je. Rest in peace, rest in Helen. peace, rest in peace. Kan je nagaan, toen ik nog dreadlocks zat, was ik gewoon mijn kapper hè, vroeger. Kan je nagaan. Hij was gewoon mijn kapper vroeger, man. Oh, wauw. Back in the days, voordat ik deze locks had, was hij mijn kapper. Heb je ook altijd dat soort, of laat ik zeggen, andere genres gemaakt? Heb je Surinaamse muziek gemaakt vroeger bijvoorbeeld? Is dat iets waar je ook wel over hebt nagedacht het om in een band te gaan begin of zo? Van mijn tijd, ik moet wel zeggen dat ik echt van die 808 dingetjes heb gemaakt vroeger. Waar ik helemaal niet tevreden mee was. Oké, En toen heb ik gezegd, hé jongens, wij gaan gewoon de volwassen kant op. Screw the rest. oké, Ja. Maar die liefde is er? Ja, die liefde is er Ja. wel gewoon altijd gebleven voor de hip-hop game. Ja. En sinds ik er überhaupt in heb mogen rollen, Juist, heeft de game me wel echt goed behandeld over de afgelopen Juist. 13, 14 jaar. juist. En ja, weet je, als je KRS One leest, dan zit je in een bepaalde hoek van hip-hop. Weet je, de conscious hip-hop, de Ja. positieve hip-hop. Vaak inderdaad voor de kinderen die meeluisteren. Ja. En dan heb ik een... mogen we daar gaan of niet? Ja, ik hoor hem, man. Zo. KRS One, mogen we daar gaan? Ja, zo. Nu we het hier toch over KRS hebben. Dus ik vind het al heel mooi dat ik hier gospel of hip-hop Ja. een kan meenemen. Want dan kan ik je ook even meteen een verhaal geven van hoe dat allemaal tot stand is gekomen.
Laten we Oké. maar eens even bij het begin beginnen. Ik werd in dit geval door een organization called the Temple of Hip Hop EU werd ik benaderd om mee te gaan naar concerten van KRS in respectievelijk Den Haag en in Groningen. Oké. Beide meegegaan om te komen supporten. En even kijken, in Groningen in dit geval kreeg ik al hele speeches met KRS. Deze handtekening echter heb ik in Amsterdam gekregen. Maar dan Prima. toch weer even terug naar Groningen. Ik heb Ja. toen heel gesprekken met hem gehad. Even kijken, mensen zoals MC Shockwave waren daar ook nog eens bij. Dus Ja. dat was ook alweer een heel dingetje. Ik heb met KRS een gesprek gehad over, weet je, de conscious side of hip-hop. Ja. Ik heb gesprekken met hem gehad over hoe zet jij jezelf neer als artiest zijnde. En hoe jouw mindset gewoon puur je eigen te houden. Het moment dat je dan toch bezig gaat met het schrijven van je muziek. Dus dat waren al gewoon 3 vaste topics waarvan ik altijd heb gezegd van hey, als ik dan mijn Ja. muziek ga maken, dan baseer ik dat Ik heb vooral KRS daarop. One ooit horen zeggen, rap vooral in je eigen taal. Klopt. He gave me Ja. that same one. Oké. Rap vooral in je eigen taal als je dat kan. Juist. En als je een backup plan hebt, zoals je bij wijze van spreken je zou Engels kunnen, hartstikke mooi, maar begin altijd bij je eigen taal. Want heb je altijd Nederlands gerapt? Of Ik heb, ook altijd, Engelstalig? ik heb altijd Nederlands gedaan, wel Ja. met een vleugje Engels erbij. Ja, precies. Ja. Oké. Maar volledig Engelstalig, dat is Dat iets. was nog niet direct aan de orde. juist. Misschien gebeurt het wel. Oké. Who knows? Bij East Garden weet je het nooit. Dat is niet twee. tweetalig, dat is vijftalig. Hey, ze hebben meerdere talen, man. Meerdere talen. Ja. Belgian Garden, Swiss Garden, East Garden, Ja. Locals Garden. Dus Ja. je kan je beseffen. we hebben Ken jij alle afdelingen daarvan? Goed? een Swiss, Ja? Belgian, Oké. Locals, Oké. Barcelona, Oké. East Garden, Oké. hier. Beast Garden, dat is ook toch? Ja, Of dat is Beast, gewoon Beast een- Garden, dat is dan weer de video side. Ah, of, oké. Ja, oké. Dat is dan weer de video side. Juist. Dus dat hoort er gewoon bij. Ja, based op de mic, dus sowieso Beast Garden. En East Garden officieel, dus ga checken. Wie het weet niet kent. wie weet of er meerdere dingen Ga checken. aankomen. Ik kan niet alles verklappen, maar Ja. weet En- dat in ieder geval binnen East Garden het nooit saai is. Nee, dat is duidelijk. En East Garden is sowieso, is gewoon, zeg je dat? Het is een stempel. Iedereen weet wie East Garden is. Totally. Iedereen in Rotterdam kent P. Iedereen kan P. Shout out Ja. naar Mr. Personal. Ja, man. I know you're working Big at home shout-out. right now. Big shout-out. Zie Als je je dit ziet, zaterdag. kom een keer langs. Ik nodig je uit. Ik weet dat het moeilijk is, maar ik wil je graag hebben, man. Ja. Kom een Who keer knows, langs. who knows. Of ik kom een keer bij jou langs. Komt goed, Who ik ga je knows, connecten. who knows. Alright. Ja, dus East Garden, dat is wat je nu doet. Ja. Ik neem aan dat je daar ook natuurlijk... je hebt genetwerkt met de artiesten die er ook zitten. Je hebt daar ook mee samengewerkt. Wat doe je nu? Wat ik nu doe, ik ben net klaar met toeren om te beginnen. Ik heb net mijn showcase in de Caps Lock afgerond vorige week vrijdag. Na een toch wel lange intensieve tour. Die ik vanuit mijn eigen een beetje gesmeed heb. Dus wat ik ook veel doe is dat ik gewoon op jaarlijkse basis gewoon echt lekker veel de hort op ben. Mhm. Maar natuurlijk met alle showcases die ik dan binnenkrijg, ja, dan kan je dat gewoon lekker samenvoegen. Juist. En ja, omtrent dit jaar was echt... was een hele mooie, maar ook een hele zware. Zoals ik het eigenlijk al een beetje riep begin deze uitzending. Ik heb op Paaspop gestaan. Ik heb Jazz Café Dizzy gehad. Ja. Ik heb Rotterdam Street Culture Week gehad. Juist. Ik heb natuurlijk Music Lounge XL gehad vorige week. Hands Up heb ik gedaan in Reeuwijk. Ik heb echt heel wat showcases mogen doen. Een aantal podcasts ook, een aantal radioshows. Ik kan in ieder geval stellen dat 2024 wel echt een mooie was dan. Aangezien wij in het teken staan van verbinden, big up Barki Doezoe podcast. Ga het ook checken. Ik vind ze dope.
Ik vind ze dope. En Big up, Markie. big up, big up, big up. Jullie horen het. Niet hè? polariseren, maar man. verbinden is Gaan mijn jullie- slogan. Gaan jullie niet slapen op die mannen? Gaan jullie die podcast Ja, dat ook kijken? Doe het. Want jullie krijgen zelfs alle shout-out van iemand die net gestart is met een Doe het. podcast. Ga checken. Shout-out naar Markie Doesel nogmaals. Ik vind Barkie Doesel heel sterk, vooral omdat ze naast muziek ook die uitzending hebben gemaakt met de jeugdzorg, dat gedoe. Ja, dat die is heb ik voor mij- ook, die heb ik ook meegekregen. is mij Hele heel mooie bijzonder. episode dat, hè? Ja, Hele mooie ja. episode. Maar ook op persoonlijk vlak, weet Ja. je, raakt het mij heel erg. Want je weet natuurlijk hoe de verhalen zijn rondom Zeker, jeugdzorg vandaag de zeker. dag. Die zijn helaas niet al te positief. Klopt, helaas. Ja, En ja, dat is waar. natuurlijk met allerlei affaire-zaken die er dan ook nog eens spelen. Dat je dan bij jezelf denkt, maar waar houdt het dan op qua jeugdzorg om te beginnen? Ja. Is dat iets waar je ook, ja, ik weet niet, te Ja? persoonlijk misschien worden, Ja, maar ga je heb gang. je daar ervaring mee? Of heb je Ja, daar... ik heb zelf als mens zijn, heb ik daar niet direct de ervaring mee. Maar ik krijg Ja. af en toe wel gewoon verhalen van mensen die Ja. wel het een en ander hebben meegemaakt met Ja, jeugdzorg. En die duidelijk. dan vaak de negatievere zijdes van jeugdzorg geven. Van wat ze dan allemaal meemaken met kids of zaken die geregeld moeten worden. Of affaires die dan hebben plaatsgevonden. En dan kan ik bij mezelf denken, hey, jongens, dit kan echt zoveel beter, man. Jeugdzorg, ik weet niet wat jullie aan het doen zijn, maar stoppen jullie heel dat traject van jullie, man. Jullie maken het ouders heel zuur, onnodig. Ouders en kinderen, inderdaad. Ouders en kinderen maken jullie het heel erg onnodig zuur. Get your act right. We leven bijna in 2025. Bepaalde zaken kunnen niet meer. Laten we het daarbij afsluiten, maar qua jeugdzorg. Ja, dat is klaar. Ja. Want anders wordt die wel heel heftig. Wat kunnen we van jou nog verwachten? Wat je van mij nog zou kunnen verwachten is dat ik sowieso... Laat me maar meteen even een goede promo maken voor het eind. 17 januari volgend jaar 2025 start ik de mijne in de Estrado in Harderwijk tijdens de Wonder Release Party van mijn homeboy Steve. Dat is wat jullie sowieso kunnen verwachten al. Nice. Super nice. Ga checken. Je socials. Ik denk dat het belangrijk is als de luisteraars en de kijkers je ook kunnen volgen. Waar kunnen, Totally. eh, Voor de zit overal kijkers op. van mijn live, die weten het al. Voor zij die mij nog niet volgen, Gilly Marciano 91 at Instagram. En volg me on de Facebook, Gilly Mo Marciano. That's what's up. Met dat gezegd hebben, Gilly MC out. Het was me hartstikke gezellig. Laat me ook maar even meteen een goede shout-out ronde maken. Can't forget about Sensei Braco Tricks. Can't forget about my wingman Flame. Shout-out naar East Garden Music. Alle afdelingen binnen The Garden. Ik geef natuurlijk ook een dikke shout-out naar mijn broeder Restless Mind. Ik geef een shout-out naar mijn broeders D4. Zelf The Bluest Eye. For creating Boom Bap Guardians Volume 1. Ik geef een goede shout-out naar alle Gilly supporters sinds dag 1 vanaf 2011. En last but not least, ik geef jou een shout-out voor dit, man. Gefeliciteerd, Tommy. Lekker. Thanks. Lekker. Bedankt voor je komst. Ik ben blij dat je bent gekomen. Ik waardeer het. En ik kijk er naar uit, man. Wat je nog meer allemaal gaat doen. Zeer zeker, bros. Gaan we zeer zeker vervolgen. En mochten er nog meer dingen op mijn pad komen voor de 25, I will let you know. With that being said, Gilly MC out. We back on the rolls. Fijne Peace. middag op avond voor iedereen die heeft gekeken in mijn live. Thank you for watching. Share the news. Gooi even een goede promo voor in je Op podcast. Access. Like, share, subscribe. En stuur het door naar iedereen die dit moet horen. Ja, en niet polariseren, maar verbinden. Exist. Kaboom. Met dat gezegd hebben, Gilly out, OMXX out. Exist. Peace. Yay. Bedankt voor het kijken en luisteren. Jouw support betekent alles voor ons. Vergeet niet te liken, te delen en je te abonneren. Zo mis je nooit een nieuwe aflevering.
mis je nooit een nieuwe aflevering. Voor al het nieuws, volg ons op social media via Home Access. We staan open voor